So, hier in so werden wir nu de tweede potwiesen van ons Waekjenenj in Banff. In dit video wordt zo veel zijn van wat de looten doet en onze reis naar huis. Hola, accents Susie, het is weer zijn accents van jou niet thuis. Dat is ook weer een kleine clip video accent voor van jou een beetje aanschuiven. En ik voel me hier op zijn eskrim schuiven. Dacht ik zo, ik wil hier zo'n beetje vertellen van een app wat ik gebruikt heb. Waar ik me een notch of geld kon saven. So, dit is een zo'n blus voor de States in Canada. Dit app is in Mexico ook, aber die meeste sturen zijn er niet aan. Uit niet de gasstation, so das dollar bis für States in Canada. So, wanneer ik dit app gebruiken doe, en met dit app doe gas aanvallen, ik kon me up to 11% om gas saven. Ik voel laatst $25 aanvallen, ik hoor me door $5 kunnen saven. Ik kon 11% wat ik in dit app goed krijg, plus nog 5 cent per liter wat ik in opslag heb. En dan kon ik over nog de PC Optimum Points gebruiken, wat de meeste mensen bij een superstore gebruiken. Daar kon ik dan over nog scannen, om doen nog voor een free grocery school. So dat mir een zo grote onderscheid wanneer einer met dit app aan de voor een gasaanval. En vanavond, dus ik zei, ik doe het voor een antwoord. Ik voer maandag in en beroep dat app door, zo ik kan me door saving. En dit is een ijscream wat ik hier heb. Ik heb een coupon, wat ook in dit app is, zo ik wil me door ook gesaved. So, hier in Canada zijn over 70 stoelen, wat ons zijn, die dan allemaal meer nombrengen. Dat is nog maar een week terug vanuit de gas nombrengen. Dus ik zie, we kunnen op de 11%. Wat we krijgen om blusgasanval. Er zijn een notch of kleiderstoelen, er zijn restaurants onder het app, en er zijn een notch of coupons en groupons en zo'n dingen als dat. In de stad zijn er over 250 stoelen in restaurants onder het app. En dit is nog een nieuwe app, die doen nog allemaal mooie non-zaal en non-zaal. Maar ja, ik dacht dat ik voor een klimaat zijn. So, Wegen, das ist mir auch noch, ich dachte, was ich eben.
ik voor aankijken wat ik omhoog word. So, ik was gas aan die valt hij nog niet, maar ik word te play. En ik dus zei, ik doe me 5% dat liter wat ik niet kon saving, plus 11%. So, op $25 gas kon ik me $4 saven. Dan voer ik maandag in, doe ik me ook voor wat ik me doe 5%, wat ik me doe saving doe. En dan van doe, ja, dan voer ik deze dingen holen, wat dan niet op het app weer. En dus ik zie bij de gas, doe point de optimum kost brengt, doe points collecting, want ik een superstore voor, dat ik die doe kon brengen. So, dat helpt doe al uit voor groceries. En nu heb ik me dus een ijscream gekocht met een coupon wat ik on het app had. So ja, wenn einer doet een klein beetje dat niet kijken, einer kan zich een nacho saving bloos met dit app betalen. Ik dacht dat ik het hier een klein beetje zijn, wegen in dit video, dit is het tweede part van laatst wie een Banff voor. En ja, nu dacht ik zo, ik wil dit hier bieden. Nog klein beetje zijn, wat ik met het app schaffen ben. Wenn du irgendwie interessiert ist, das Abkauf noch Nacho für mehr als plus Coupons und Stühlen. Aber ja, wenn du irgendwie interessiert ist, ich will mich vorne mal hier laden und kann mich weit laden und check den Link, kann dort die App auch downloaden.